Afslag Sittard. De Pirates of the Caribbean, zeg ik het goed. De piraten van Afslag Sittard. Ze stonden er ganz fijn op. Ze zijn alweer heel even gaat muziek aan het zoeken. Dan weet ik niet of ze eerst gaat willen zeggen of dat ze nog eerst straks spelen. Ze gaan gaat spelen, ze hebben nog genoeg gezegd, zeggen ze. Inderdaad, ja. Ik ben benieuwd wat we gaan horen. Afslag Sittard. Afslag Sittard. Jongens, heb Gerrit Dreugen weer metgebracht. Ik zie geen parapluën meer. Dat zou natuurlijk geweldig zijn. Heel schoon wat we gespeeld hebben. Ik meende in het begin, ik denk dat nog Maria uit de West Side Story. Maar het ging over op gedanges. Het klonk heel schoon. Heel schoon. Ik wil u een compliment maken voor het feit dat je al die kenjerbieren hebt, dat die bereid zijn om er nu mee te gaan. Ze stonden er heel schoon op. Dat klein mannetje daar en dat kenjerwegeltje met dat rood mutsje op en dat groen mutsje in de mond. Heel schoon. Compliment daarvoor. Ik hoop dat we genoeg medailles hebben, maar Cyril de Wetter gaat meer ingekocht, heb ik gehoord. Dus dat moet goed komen. Dat moet goed komen. Jongens, bedankt voor deze presentatie aan Ugge Keizer en Keizerin. Hier loopt dadelijk achteraan in een optocht om Bert en Esmee te begeleiden. En bedankt nogmaals voor een schone dag gewünscht. Nogmaals een compliment voor gisteravond op het vullokaal. Een prachtige masseiering. En veel succes niet zeten straks naar de optocht. Afslag Sittard. Wat zegt u?
Het is inmiddels 3:45 door. Dat betekent dat we met de optocht gaan beginnen. Over de Nauwmerk, Hine Hofstraat, Lummeringenstraat, Donnenberg en dan weer terug naar het Zeeterrein. Ik ga heel even de volgorde oplezen van de verenigingen in de optocht. Op de eerste plaats vooraan gaat lopen de Club Hovan. Op de tweede plaats Truit in de Gut. Nummer 3 de Flanelle Lepkes. Nummer 4 de Chaderie. Nummer 5 de Kroenenkranen. Nummer 6 het is niks en het wordt niks. Op de 7e plaats gaat lopen de Club Kump Goud. Nummer